Het wie het waard van de winterkleen. En dat hij dan maar die oostelijke wind, maar die schrale oostenwind die sterk is. Maar het zo staat er gewoon ik wat opkleden en dus is dat positief. Wel, jongen en vannacht flink opkledings. Het wordt een vrij heldere nacht, maar temperaturen zitten tussen de 1 en de 4 graden. En dat betekent dat op plak ik frost aan de groenvaart kom ik in, vooral verder op de provincie. In het kustgebied blijft die oostelijke wind, oost-zuidoost, en die blijft er eerst nog even staan, matig en vrij krachtig. En dan jong van het erin, maar Sint Maarten, nou het liep het dus goed klaaien, want het is koud. En dan morgen. Wel, Sinterklaas treft het. We hebben flink wat zinnen. Ik nog wel eens een wat bewolking. Ach, de temperaturen zouden bij de 9 of de 10 graden heen. Een prima temperatuur even deze tijd van hier past er wel bij. En de zinnen is er flink bij, dus dat is ik positief. En de wind houdt hem starig gewoon deel. Meestentijds matig en komt uit het oosten waai. Nou ja, die wind die kan in het watergebied nog eens even vrij krachtig wezen. In de nacht al frost aan de groen en dan zetten we terug naar Sneun. Dat wordt een prachtige dag. Meer zin als morgen en Sneun kunnen we erop uit. Op een ijs aan 9 of 10 graden. En de wind die zal matig wezen, krijgt 3 en 4 en die komt nog altijd uit de oostelijke richting waai. Wel, in de nacht misschien wel een graadje echte frost. Nou ja, om het bij de 0 plus 1, misschien min 1. En dus op alle uur al frost aan de groen. Dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Man je tiesje maasje. 3 droege dagen. Maar meest oostenwind. Maar zinnen. Maar temperatuur nu daar. Ja, die gaat dan wel een beetje waarom. Ik denk dat we tiesje maasje uitkomen. Sommigen bij de zongraden heen. Maar ik dat past weer bij de tijd van het hier. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.